Hey, welkom bij een nieuwe vlog van Luke Boy Prink. Ik ben hier in de keuken. En ik ga laten zien wat je allemaal nodig hebt voor ten eerste. Schijmerschermers. Op de duur gaan ze heel erg zweten. Het is vandaag zaterdag. Om 9 uur heb ik een voetbalwedstrijd. Dat is het ook bijna. Dus ik ga zo goed kleren aantrekken. En een broekje. Dit is van de vereniging. Ik kan zelf ook een broekje kopen. Ik heb een pakje van Griezmann. En ik sta spits. Dat is mijn favoriete plek. Sokken. Twee paar. Voetbalschoenen heb je natuurlijk ook nodig. Deze zijn van Messi. Er staat nog in. Kijk, als jullie goed kunnen zien. Messi. Zijn goede voetbalschoenen. Ze zijn goed voor nat gras. Ze blijven ook heel lang schoon aan de onderkant. En we zijn kampioen geworden. Daarvoor verdienen we een beker. Maar dan niet zo'n beker. Maar dan is het gewoon zo'n beker. Want ik zit bij de E3. Je hebt ook een E2 en E1. Je hebt de D's. Je hebt de binnen, de F's. De kabouters. Ik wil allemaal meer. Nou. En dit is hem. Ik had hem als eerste gekregen omdat ik sta altijd op de goede positie. Dat Jelmer, die kan hele mooie voorzetten geven aan mij. Nick kan ook heel hele mooie voorzetten geven. Tom kan ook goed pasen. Ik sta altijd op de goede positie dat ik kan scoren. Jelmer kan ook goede vrije trappen nemen, kan iedereen wel. Nou, Jim kan ook goed op middenveld staan. Past ook altijd goed af. Heeft 1 keer gescoord. Toen de eerste wedstrijd had hij als eerste gescoord. Had hij zijn eerste goal gescoord. En even kijken. Oh ja, hebben we nog de verdedigers. Ja. En wie staan daar? Hessel is ook nog een goede middenvelder. Dan hebben we nog 1 over. Dus Matthijs. Nog 3. Kan heel goed verdedigen. Je zorgt haast dat geen bal langs komt bij hem. Hij is geen doelman. Hij staat verdedigen. Hessel is ook een goede verdediger. Kan niet zo goed. Kan wel een beetje op de spits staan. Hij blijft een beetje achter. Hij is gewend aan verdediger. En onze doelman, Tom, hij kan heel goed keepen. Heeft hij ook van zichzelf, heeft hij ook van onze trainers. Heeft hij ook van de keepertrainer. En dat is Mark Leegwater. Mark Leegwater kan heel goed keepertrainen. Ik vind hem echt een super goede trainer. Hij geeft ook training aan de meisjes. De meisjes kunnen het ook heel goed. De meisjes zijn niet slecht. Hebben wij ook gemerkt. Maar wij zijn wel kampioen. Zeven Harkstede is daar ook de beste. Vind ik. En daarom willen jullie alsjeblieft allemaal. Heel,
Als we de, vandaag de 30 likes halen, zou ik vet vinden. En abonneer graag op mijn kanaal als jullie meer video's van dit willen hebben. Wij hebben nog 0 verloren en dit is onze laatste wedstrijd. Maar wij missen vandaag iemand. En dat is onze mid-mid. Dat is Jelmer. Jelmer moet geopereerd worden. Hij ligt in het ziekenhuis. Hopelijk kan hij ons aanmoedigen. Dat zou ik heel vet vinden. En als hij mee kan doen, dan doet hij mee. En dan gaan we dit winnen. We moeten tegen Delfzijl. Onze laatste wedstrijd. Hun hebben eigenlijk al helemaal verloren. Maar dit is niet onze echte laatste wedstrijd. Want wij gaan ook nog allemaal toernooitjes spelen. En hopelijk kan mijn vriendje dat goed voor mij filmen. Dan kunnen jullie zien hoe ik speel. Niet alleen ik, maar ook met mijn hele team. Want samen zijn wij allemaal vrienden. Trap een keer lekker een balletje. Maakt niks uit, joh. Wow. Je achtertuin, maakt niks uit wat voor bal. Als je maar gewoon een bal hebt. Of ze gaat gewoon met een vriend die een bal heeft. Ga je bijvoorbeeld eventjes voetballen. En dan kan jou bijvoorbeeld, als jij ook op voetbal zit, kan jouw droom misschien ook uitkomen waar je wilt komen. Zoals ik. Mijn droom was om kampioen te worden. Dat zijn we geworden. En mijn echte droom is eerst bij FC Groningen spelen. Dat lijkt me heel vet. En als jullie dat ook willen, zet het even onder in de reacties. Al mijn vrienden, haast al mijn vrienden, zijn hartstikke goed. Maar we zijn opgesplitst. En volgend jaar krijgen wij andere spelers. Want Jelmer gaat weg, Matthijs gaat weg, en Emiel gaat weg, en Hessel gaat weg. Maar dan hebben we nog de F. Waar Fabian in zit, mijn vriend. Daarvan komen ook nog spelers. En ik ga met Fabian ook gewoon oefeningen spelen. En de toernooitjes, als jullie dat weten, daar kan je medailles mee verdienen. Bekers, keeper, kan je een beker winnen of medaille. En ja, het is ook kunstgras, volgens mij. Het is binnen of buiten. Weet je nooit. Maar het is altijd heel leuk om voetballen te doen. Het is altijd heel sportief. En blijf ook altijd sportief. Dus doe een like en abonneer. Doei!